De draagster had 2 alleen op het Jereveen een 46-jarige zwalker zat dat takelen dat hij onze verwoeningsverstoren is. Het Gerechtshof vindt dat er sprake is van deerslag en luidt een celstraf op van 4 jaar. Het Hof acht dat u zich schuldig heeft gemaakt aan het doden van de heer Claessens en dat u samen met uw oom zich schuldig heeft gemaakt aan het medeplegen van een poging tot afpersing van een geldbedrag van diezelfde Claessens. Verder had het Hof rekening houden met de psychische toestand van de draagster. De man zal na zijn celstraf een behandeling krijgen en moet hem aan bepaalde betingsten houden. U mag geen harddrugs gebruiken. U mag geen softdrugs gebruiken. U mag geen alcohol gebruiken. Die laatste 2 staat iets genuanceerder in het arrest. Maar ik denk dat het voor u het beste is om het op die manier te onthouden. Dat dat de middelen zijn waar u vanaf moet blijven. Had de draagster hem net aan deze regels, dan moet hij de TBS-kliniek in. Zijn omke, maar waar de man de zwalker aanpassen hier, moet 15 maanden de cel in.